Maar dat is dan mooi, hè? Ja, toch maar erop mee. Ja, want voor aanstaande zaterdag moet alles keurig netjes wezen. Want dan hebben we de officiële opening. Voor de opening voor de derde keer. De eerste keer was in de Spintelpoppenhuizen. De tweede keer in Warkum bij de Kerken Kunst. En nu hier weer. Dus hij is weer terug in Exmona, de Poppenhuizen. Dus vandaar. Ja, ik zie dat je de bloempjes nog wat rommelig lezen lieten hebben. Oh ja, die moet nog even rechts zeggen. Anders krijg ik wat van de vrouwen te horen. Staat die zo een beetje goed? Zit je met zo'n leuk raapje snel in? Maar meisje. Staat dat wel, Sjoen? Die paspap. Ja. Die tieten, die missen briek als een kroren. Ja, dat hebben wij meesten ik wel nog. Waar ben ik net altijd even rug. Nee, zeker niet. Hoe ouder je wordt. Ja, die de boel Hoe heen. minder. Ja. Weet je, ik zit het dan zeggen, we hebben de poppen weer thuis. Toch dat ze fut wist binnen en ze hebben ze naar leven jong. En we hebben ze weer thuis. Dus meesken, die ken je weer van genieten. Die poppenhuizen zijn 33 jaar terug gebouwd. En die had echt bij het dorp. Ja, vind ik wel. Ja, we waren toch jammer dat het wegging naar Warkum, maar ja, we hadden toch geen plek. Maar nu hebben we nog een plek gecreëerd en daar zijn we allemaal heel blij mee. Maar ja, het was zo lang nergens lijn het belooft net alles goed natuurlijk. Dus nou moet je wel eens een beetje wat bijnievelen. Dus ja, dit is geen erfgoed. Maar misschien nog 50 jaar dat het ernaast staat, dan is het weer erfgoed voor u. Nou? Ach, misschien hij het kapje nou wel hangen. Ze hebben allemaal karakter. Ook de poppen hebben allemaal een ander gezicht en een karakter. En dat vind ik dus het bijzondere eraan. En dat het al zo oud is. Dat het zo, wat je gemaakt hebt, dat het toch zo mooi is gebleven. Zullen we nou verliefd werden, Klaasje? Ik denk dat dat wel wat daar valt bij die twee. Want ze zien er aardig brimstig uit te jaren. Wat zoer, hè? Ja. Ja, met wat smeuigwurm, maar ja. Ik denk dat zij de smoor een beetje in heeft. Dat hij smoor is. Hoe dat ik kennen? En ben er nou nog poppen met je jezelf in herkennen? Nou, zo heb ik er eigenlijk nog nooit naar gekeken. Dat is weer een nieuwe blik erop. Had ik weer omdenken aan mijn puberteit, dan denk ik, ja, daar hing het in de hoeken van de bank. Wat zou ik nou eens uitvinden? Verveel me. Ik denk dat ik net een van de noffelijkste meer. Dat loopt direct. Nou goed, het is al hier goed komen, dus ik denk dat het... Daar moet ik wat inzetten, nou. Maar ja, als maaidagen wat noord wel, nou ja, dan komt het ook net goed. Je moet een beetje afzetten. Nou? Wie zit Wes? Ja, natuurlijk.